Maak laag in de nek een staart. Ik gebruik hiervoor een elastiekje en 2 schuifspelden. Deel de staart in tweeën en maak er een paar knopen in. Zet de knopen rondom vast met schuifspeltjes. De voorkant gaan in 3 plukken vast bij de knot. Een variant is om de staart in 4 te delen en daarin de knopen te maken.
Ook deze knopen zet ik rondom vast met schuifspeltjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!